Hey mensen, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Vandaag hebben we een pakketje van Exclusive Pyro. Die gaan we eventjes unboxen. We gaan eens even kijken wat erin zit. Zoals jullie zien, er zitten al veel stickers van ons op. Exclusive Pyro verkoopt exclusief onze stickers. Dus wil je onze stickers kopen, wil je ons promoten, kijk zeker even op hun webshop. Een linkje in de beschrijving natuurlijk. We gaan eens eventjes kijken wat er allemaal in het pakketje zit. Volgens mij zit er nog een dikke kortingscode in het pakketje. Dus zeker blijven kijken. Nou, eens kijken wat ze hebben opgestuurd. Even kijken, we gaan hem openen. Maar hij is flink dichtgemaakt. Dus even kijken aan de zijkant. Of we hem hier kunnen opensnijden. Ja, jammer van de stickers, maar dat is dan maar zo. Waar heeft hij nou de ingang gemaakt? Ik snij gewoon die deksel open. Hij zei voorzichtig zijn met die deksel, nou ja, helaas. Komt hij dan, hè? Ach, verdomme, ik heb hem verkeerd geopend. Nou ja, het was dus de bedoeling dat je groot in beeld de kortingscode zou lezen. Dat is LVT 2020. Daarmee krijg je 20% korting op het hele assortiment. Dus aanstekers, signs, weet ik het, stickers, torches, alles. Alles wat erop en eraan zit. Dus ik zal de kortingscode nog even vermelden in de beschrijving. Zodat het voor iedereen duidelijk is. We gaan eens kijken wat er verder in het pakketje zit. Nou, om te beginnen, Exclusive Pyro stickers. Kijk, wat hebben we hier? Explosieve. Ja, dat is handig voor op je vuurwerkvoorraadje. Kan iedereen zien dat het explosief gevaarlijk is. Maar ja, dat ziet ook wel iedereen natuurlijk. Dit zijn de stickers. Vaak krijg je ze nog wel gratis erbij. Dit zijn de stickers met LVT logo in het midden. Die zijn helaas niet scanbaar, maar ja, dat is een foutje van ons. De nieuwe, die kun je wel kopen via hun. En die zijn wel gewoon scanbaar en dus ook goed voor de promotie. Together Pyro sticker. Allemaal gave stickers. Eens kijken wat losse aanstekers. Exclusive Pyro. Gewoon een normale aansteker. Nog eentje. Een gasbrander. Ja, altijd goed hè. Het zijn een beetje onze reserve aanstekers als we gaan stoken. Er zitten standaard in een cameratasje. En als dan een dikke torch zo leeg is of weigert, heb je altijd nog zo'n aansteker. Ook leuk als je moet roken of zo. Heb je tenminste een mooie pyro aansteker. Altijd goed verpakt. Met veel bubbeltjes folie. Ja, dat de producten niet beschadigen. Dan gaan we eens beginnen. Kijk, wat zijn dit? Even voor de camera houden. Volgens mij weet ik al wat het zijn. Het zijn handschoenen, handwarmers. Eens kijken of ze passen. Volgens mij denk ik dat we kleine handjes hebben. Maar ze passen vrij aardig. Ideaal als je gaat stoken natuurlijk. Dan heb je lekkere warme handen. Maar ja, je vingers moeten natuurlijk het werk blijven doen. Dus. Ja, zoals je ziet, passen goed. Ik zal ze even aanhouden tijdens de unboxing. Pyro is Nordic Crime. Ook een torch met 1 pit. Gewoon goed. Altijd leuk. Zelfgemaakte stickers voor erop. Ja. Gewoon goed. Kijk wat zit hierin. Een mooi tasje. Een sleutelhanger. Van de Ugly Joe. By Pyros for Pyros. Een dummy. Ja, handig voor aan je sleutelbos, voor aan je auto. Ja, als je veel auto's hebt, dan hang je gewoon aan elke sleutelbos hang je een dummy. Kun je ze een beetje uit elkaar halen. Maar wat hebben we nog meer? Cobra 6, torch. Nou, je ziet het. Daar handschoen. En dat ding ligt allemaal goed in de hand. Ik vind zelf de aanstekers die hier de knop hebben heel erg fijn. In plaats van dat je hier moet klikken. Dus gewoon duwen en het gaat aan. 1 keer klikken. En gas erop. Mooi. Ik zal de producten hier voorleggen. We moeten er niet te hard mee gooien misschien, maar hè. Eens kijken. Hardcore Pyro.
Die hebben we nog niet eerder gezien. Is die nieuw of zo? By Exclusive Pyro. Ja, hier ook weer 1 keer klikken. En de aansteker gedaan. Er zit nog een lokfunctie. Ja, een lokfunctie. Ook handig als je zo gaat stoken. Dan zet je hem gewoon op de ondergrond neer en hij blijft gewoon aan. Dan kun je hiervoor gewoon blijven gooien met de producten. Ja, dan gaat hij ook wel makkelijk uit. Heeft deze trouwens ook, hè? Ja. Die lokfunctie. Ja, is geweldig. Echt super handig als je gaat stoken. Of als je gewoon een lekker toetje voor je moeder wil maken. Crème brûlée. Dat werkt ook goed. Wat hebben we hier dan? Zo. Kijk eens. Een butterfly cracker. Knallers van vroeger. Ja, qua formaat klopt die wel, ja. Dikke staart. Een mooi viskalontje. Lekker lang. Lijkt goed. Dat is ook leuk als je gaat stoken en je hebt die bij je. Dan zeg je gewoon ja, haha, dummy. Ja, er zit niks in. Nou, ik zal ze hiervoor neerleggen. Nou, een flink pakketje. Weet je wat nou mooi is van dit pakketje? We gaan ook best wel een flink deel hiervan gaan we weggeven in onze giveaway. Daarover later meer. Kijk eens, Shark 3. Dit is een elektrische aansteker. Er zit ook een kleine gebruiksaanwijzing bij. Er zit hier bovenop zit de oplaadkabel. Kun je gewoon bij je telefoonoplader kun je die insteken. Dan kun je hem opladen. Kijk, en dan hebben we hier de Shark 3. Ah, hij is leeg. Ja, hij is niet leeg. Ik moet hem even aanzetten. Ja. Dan krijg je die piep wat die plasma aanstekers maken. Zoals je ziet, flink wat kernen hier. Met een mooi label, Shark 3. Ja, gaaf man. Dat is ook nieuw in het assortiment volgens mij. Dan gaan we daar eens eventjes testen buiten. Dus even opletten, hieronder zit een knopje aan en uit. Dat is ook wel handig. Hieronder kun je hem ook gelijk opladen. Hij staat nou uit, dus het zal niks doen. Dan gaan we terug in de doos. Nou, zoals gezegd, we gaan binnenkort een LVT giveaway show doen. Dus zeker blijven kijken als je er meer informatie over wil. En zeker even abonneren op ons kanaal. Scream One, dummy. Staat er ook op, hè. Op dummy vuurwerk moet altijd staan dummy. Lontje. Ja, gaaf, hè. Nou, ik zal hem hiervoor neerleggen. Nou, er zitten veel dummies bij dit keer. Thunderbanger 69. Ja, grappige tint natuurlijk. Hier de dames aan de danspaal. Ook lachen. Dummy. Mooie knaller. Nou, deze zijn ook lachen. Het zijn die jetrollers. Gewoon 1 keer rollen en dan gedaan. Doe je hem op off, on, hoor je het gas stromen en 1 keer rollen en dan gaat aan. Ook handig om te stoken, ook om een heksenkringetje bijvoorbeeld aan te steken. En omdat het een lang dingetje is, steek je gewoon 1 keer zo dat heksenkringetje aan. Ideaal aansteker. Zo zie je maar, voor elke situatie heb je weer een andere aansteker. Crazy Robots, een 3-pitter. Ja, ik vind het mooi, de kwaliteit is gewoon altijd super. Dus 1 keer klikken en de aansteker gaat aan. Dat is gewoon fantastisch. En niet als je loopt te klikken en het ding gaat me niet meer aan. Gewoon 1 keer, hup, en gas erop. Als je lekker aan het stoken bent, dan is dat natuurlijk wat je wil. Nou, heb je nou zoiets van, ik wil sparen en ik heb geen spaarpot, hebben ze ook een spaarpot. Alleen, vraag me altijd af, hoe krijg je hem dan open, want je kunt er wel in sparen, maar daarna moet je hem openmaken. Op zich wel goed, want je bent echt van het doel aan het sparen. Maar ja, als je hem openmaakt, dan is hij volgens mij ook gelijk stuk. Ja, volgens mij is het echt 1 blik. Dus. Pyro. Ja, dat is wel gaaf toch? Voor op het restaurant of zo in de woonkamer. Kan iedereen wat geld doneren. Wat hebben we hier nog? Een Bluestorm. Gave sticker. Lijkt wel een label zo. Ook gaaf. Kijk eens dit. Exclusive Pyro. Little Joe. Een 4-pits gasbrander. Hij is bijna leeg. Ja. Ik merk het aan de vlam. Ook een lokfunctie heeft hij erop.
Zo, die blijft ook aan. Ja, ideaal hè. Ja, je ziet het één pit blijft een klein beetje, hij is bijna leeg. Dus. We lachen, Little Joe. Dan gaan we daar even testen. En dan is je dan de opperbaas. Je ziet het al, Blue Storm zit hierin. Super dikke torch. Sluit mooi aan bij de collectie die we al hebben. We hebben al een Shark aansteker van deze en een Cobra aansteker van deze. En ook de Blue Storm. Ja, ideaal hè. Ook weer de lockfunctie. Zit op alle aanstekers. Ja, deze gebruik ik ook vaker in de video. Je zet hem zo neer op de grond. Hou je gewoon lontjes hiervoor. En dan kun je lekker stoken. En dan kun je achter elkaar blijven doorgaan. Dan kun je zo'n mooie video's als ons maken natuurlijk. Ja, al met al. Een flink pretpakket. Ja, zoals je ziet. We gaan proberen om binnen 2 weken ook de LVT Giveaway Show te organiseren. Dan gaan we dan een deel van deze aanstekers, dummies, stickers gaan we weggeven. Natuurlijk onze eigen stickers. En we gaan nog eventjes wat deeltjes proberen te sluiten met vuurwerkwinkels. Zodat jullie ook wat echt vuurwerk kunnen winnen eventueel. Wel af te halen in België uiteraard, maar we zullen eventjes kijken. We komen er nog op terug. Mocht je nou zelf willen bestellen bij Exclusive Pyro, gebruik dan de kortingscode LVT2020. Exclusief voor ons kanaal. Er zal ook niemand een kortingscode hebben die meer heeft. Want het is voor 20% korting op het gehele assortiment. Dus ja, wij danken natuurlijk Exclusive Pyro voor dit mooie pakketje en voor de kortingscode. Zodat iedereen voor een leuke prijs, super mooie producten, goede kwaliteitsproducten en lekker kan stoken. Naar hartelust natuurlijk. Ja, zoals je ziet, ze hebben echt een mooi breed assortiment. Dus ja, dat was hem weer. Lekker warme handen gekregen. Dus we gaan afsluiten. We gaan even wat testen en daarmee tot de volgende. Zo, daar gaat hij dan. Ik had hier één fonteintje. De lucht in. Ja, de lucht in. Hè. Ja, er komt er nog eentje. Die andere was met krikkeling. Even kijken of dit ook met krikkeling is. Het kan zomaar zijn dat die een ander effect heeft. Echt goede fonteintjes zijn dat hoor. Lachen. Zo, dan gaat die blokfunctie. Ja, zie je, ik hoef hem niet vast te houden. Ja, ik hou de aansteker vast. Ja, flikker sterk weer aansteken. Hoppakee. Ja, zoals je ziet, de ideale torch om lekker te stoken. Hij blijft gewoon aan. Je kan hem neerzetten op de grond, wat je wil. En hij blijft gewoon branden. Je ziet het waait, maar dat maakt hem allemaal niks uit. Lachen toch.